Zeg Jordi, kan je nog eens vertellen over hoe jouw allereerste clip tot stand kwam? Nou ja, mijn allereerste clip, ja, verliefdheid natuurlijk. Nou ja, hebben we in België opgenomen. Dus ver reizen. En het was een heel laag klein studio. Wel heel leuk tot stand gekomen door clowns. Maar ja, het wordt iets volwassener hoor. Want de clip die we nu hebben opgenomen is heel anders. Ja, want je hebt een nieuwe single, Een kusje van jou. Ja, klopt. En daar komt ook inderdaad weer een nieuwe clip bij. Sterker nog, die is gemaakt. Hoe is dat tot stand gekomen? Door Ruben Buls is die geproduceerd. En het is ontzettend gaaf gegaan. Er zijn een aantal mensen die hebben aangeboden, maar die was echt een heel professioneel echt filmbedrijf. Die echt gespecialiseerd is in clips. Maar ik moest helemaal ook acteerwerk doen. Ik moest met een meisje het een en ander doen. Dus het was wel heel spannend, maar ook een hele leuke ervaring. Een enorm leuke dag. Het leukste wat ik ervan vond is alle dames en alle mensen, want het waren denk ik zomaar 18 casting van de mensen. Dat ze allemaal gewoon zijn gekomen en dochter moeten nemen om van mij toch mee te helpen voor een clip. Dat is een super gevoel, echt super. Ja, maar Kleine Jordi wordt wel inmiddels een beetje een bekendheid hoor. Dankjewel. Het is gewoon fantastisch om te zingen, mensen blij te maken met de muziek. Dat is uiteindelijk mijn doel, hè, om leuk te zingen, daar voel ik me goed bij. En als het dan nog super gaat, ja. Zo'n hit als Verliefdheid is natuurlijk heel moeilijk te evenaren, maar het gaat wel fantastisch, echt. Heeft het liedje alles in zich om verliefdheid te evenaren? Of misschien nog wel te overstijgen? Weet ik niet. Ik beloof natuurlijk niks. Ik bedoel, en de Verliefdheid moest ik ook maar afwachten. Of het een heel leuk nummer zou worden. Want moet ik heel eerlijk zeggen dat ik in het begin mijn twijfels over had over het nummer. Maar het is natuurlijk gewoon super. Hè?